Vandaag zijn we aanbeland met de campustour bij Postelijn, de studievereniging voor pedagogische wetenschappen. Voordat ik allerlei kinderachtige woordgrappen ga maken over de kinderlijke aspecten van deze studie, ga ik kijken of ze hier nog een beetje op de kleintjes letten. Wat is jullie meest bijzondere commissie? Ik denk toch wel de mannencommissie. Waarom? Nou, de mannen zijn heel zeldzaam bij ons op de studie. En, hoe zeldzaam? Heel zeldzaam. We hebben 96% vrouw, volgens mij. En 4% man. Dus, paradijs voor de man dus. Zeker, dat ook. Maar de mannencommissie die hebben ook, organiseren hun eigen activiteiten. Om toch een beetje mannenactiviteiten tussen al die vrouwenactiviteiten te hebben. Ja, een beetje paintballen en karten of zo, dat soort dingen. Ja, pokeren, bier drinken gewoon. Ja, bier drinken is natuurlijk heel mannelijk, hè? En nou met een mannelijk bestuurslid komt het helemaal goed. Ik probeer te compenseren door heel veel bier te drinken. En toch in een ander gezelschap soms te verkeren dan alleen maar die vrouwen. Dus je zoekt die mannelijkheid toch wel weer opnieuw op. Wij zijn ook heel erg betrokken bij onze leden. Zoals je misschien hebt gezien is Sinterklaas bij ons op bezoek geweest. Alle leden, actieve leden die krijgen een cadeautje. Wij organiseren dus speciaal activiteiten voor vrouwen, zoals chocoladeavonden. Maar ook... Chocoladeavond? Wat houdt het precies in? Nou, dan ga je allerlei leuke dingen doen met chocola. Bonbons maken. Wat kun je nog meer met chocola? Nee, geen. Smeren jullie dan ook chocola op elkaars lichaam, of niet? Ja, dat dacht ik. Je wist dat zou komen. Je voelde hem al aankomen, hè? Ik heb net iets gehoord over de rode rondjes. Waar gaat dat verhaal over? Nou, dat gaat erover dat wij gewoon heel goed contact hebben met bepaalde verenigingen. En die hebben allemaal een rood rondje gekregen. Wat heb je dan gedaan? Ja, dan heb je het heel goed gedaan. Wat is heel goed? Nou, dan heb je vast heel goed contact met ons. Dan zijn we hele goede vriendjes. Ik weet het zeker. Nou heb ik je collega net gevraagd over de rode rondjes, maar wij zijn nu eigenlijk wel heel benieuwd wat de blauwe rondjes betekenen. Nou ja, als man kan je natuurlijk ook gewoon heel lang doorgaan zeven, maar ik zal gewoon even vertellen hoe het echt zit. Nou, in de tijd geleden dat ik nog een vriendin had, mocht ik heel braaf geen rondjes zetten. En mijn bestuursgenoten wel om alle leuke jongens. Ja. Nou, toen werd ik weer single en toen kon ik ook lekker me op de vrije loop gaan. En toen heb ik maar de blauwe viltstift gepakt en... De knappe dames maar omcirkeld. Moet toch wat te kijken hebben als je hier al die uurtjes zit, toch?